Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het gaat niet goed met ABC Busbedrijf. Het bedrijf kan nauwelijks het hoofd boven water houden en de overheid heeft laten weten dat het wellicht gaat korten in de subsidie voor ABC Busbedrijf. Daarom zal er op 24 januari met het personeel worden gesproken over de slechte situatie. Ook de vakbonden worden erbij betrokken, want net als in 2008, toen het ook niet goed ging met ABC Busbedrijf, moeten er maatregelen worden genomen, maar wil men door blijven rijden. De Nederlandse minister-president Mark Rutte is op Curaçao, samen met staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties. Doel van het bezoek is onder meer om samen met vertegenwoordigers van meer dan 40 Nederlandse bedrijven contacten te leggen met Curaçaose bedrijven. Men wil zaken gaan doen, vooral op het gebied van logistiek en innovatie. Rutte noemt dat van belang voor zowel Curaçao als Nederland. Tegelijkertijd zal hij onder meer in Pietermai en Otrobanda verschillende ondernemers gaan bezoeken. Hiervoor was Rutte op Bonaire, waar hij gesproken heeft met het eilandsraadslid en het bestuurscollege. Dinsdag gaat hij naar Aruba. Curaçaose minister van Justitie Quincy Girigori heeft boos gereageerd op de publicatie van een lijst waarin 25 landen met de meeste moorden per 100.000 inwoners staan opgesteld. In deze lijst, die List 25 heet, staat Curaçao op de 21ste plaats met een gemiddelde van jaarlijks meer dan 19 moorden op 100.000 inwoners. Dat zou een gemiddelde moeten zijn van de afgelopen 10 jaar, maar volgens Girigori klopt dat cijfer niet. Hij stelt dat het aantal op Curaçao net boven de 13 doden per 100.000 inwoners ligt in de afgelopen 10 jaar. Nog steeds een hoog aantal, zegt Girigori, maar niet zo dramatisch als in de genoemde lijst. Hij betreurt de publicatie omdat het nadelige gevolgen voor het toerisme zou kunnen hebben en overweegt maatregelen tegen de opstellers van de lijst te treffen. Zondagochtend vroeg is het Hill Ross Casino bij het Trupial Inn Hotel overvallen. In de vroege ochtend kwamen 3 tot 5 gemaskerde mannen binnen. Ze zijn via het dak naar binnen gekomen en hebben met vuurwapens gedreigd. Uiteindelijk zijn ze bij de kluis terechtgekomen en die werd onder dwang geopend. Maar, zo meldt de Extra vanochtend, er zat niet veel meer in de kluis. Toch zijn de overvallers met al het geld er vandoor gegaan. De politie onderzoekt de zaak. Curaçao heeft een nieuwe jeugdtoema-koning. Het is Charleston Sontje Mercelina. Hij won afgelopen zaterdagavond van 15 in totaal deelnemende jongeren. Zijn nummer waarmee hij gewonnen heeft is Soldat di Carnaval, soldaat van carnaval. Sontje Mercelina doet al enkele jaren mee met de jeugdtoema en weet altijd veel indruk te maken met zijn inzet en zijn performance. Nu mag hij het hele jaar lang koning van het jeugdcarnaval zijn. Op Bonaire is zaterdagavond Toon Abraham overleden, een van de meest invloedrijke en gerespecteerde politici op Bonaire. Lorenzo Antonio Abraham, zoals hij officieel heet, is in 1936 geboren. Als leider van de Democratische Partij Bonaire en als minister in de regering van de toenmalige Nederlandse Antillen heeft Toon Abraham veel betekend voor de ontwikkeling van Bonaire. Met name op economisch gebied was Abraham zeer actief. Hij is de broer van Jopie Abraham, eveneens oud-leider van de Democratische Partij, en oom van Clark Abraham, de huidige leider. Bij een zware aardbeving voor de westkust van Chili zijn 2 doden gevallen, zo meldt de Chileense aardbevingdienst. Het epicentrum van de beving van 6,7 op de schaal van Richter lag bij de kuststad Coquimbo in zee op een diepte van 53 kilometer. De 2 mensen stierven volgens lokale media aan een hartaanval tijdens de beving. In de omgeving van Coquimbo zaten zeker 200.000 mensen zonder stroom die de volgende dag wel weer... In de omgeving van Coquimbo zaten zeker 200.000 mensen voor een dag zonder stroom. Volgens de aardbevingsdienst was er na de beving geen gevaar voor een tsunami. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.